gaat gebeuren? Dit is toch geen familieserie? En besef even, het gaat over middelbare scholieren. Wat is dat mensen? En welkom terug bij een nieuwe video. Vandaag is het weer tijd voor de nieuwe aflevering van H3L. Of gewoon hel, ik weet eigenlijk niet wat ik moet zeggen. Maar ja, vorige keer ging er iemand dood. Heb je die aflevering nou nog niet gezien? Ga die eerst even checken. Maar het is tijd voor de nieuwe aflevering. Dus ook zin en let's go. Wow, ze lijkt gewoon te chillen, man. Huh? Was hij niet dood? Of dit is in het verleden, of ik ging er gewoon te snel vanuit dat hij dood was. Maar wacht, nee, ze zei letterlijk, hij is dood. Zijn dood was een ongeluk. Nou, nah, we zien wel. Kan ik zelf wel? Is het toch jongen? Ik ben geen vier meer. Er is wel iets heel heftigs gebeurd. Maar ik ben niet dood. Ja, het had niet veel geschild. Oh. Ga maar rustig naar boven. Psych! Hij is niet dood! Hey! Ja, ik had eigenlijk ook wel verwacht dat iemand er iets minder chill bij zou zitten. Als je net je broertje hebt vermoord. Maar hey, hij is niet dood! Hey! Het lijkt er eigenlijk alsnog niks te boeien, though. Maar goed. Het was een ongeluk. En ik had gewoon niet verwacht dat het zo'n klap zou geven. Kijk, Rens flikte mij wat met die video, dus dan waarschuw ik hem. En dat hij dan gaat doen alsof hij half dood gaat, ja. Oh. Hey man! We zijn allemaal getrikt! Nee! En nog oprecht, hij was dood. Kom, voeten van de bankje. Gaan we naar boven. Wat is er gebeurd met hem? I don't know. Nou, hoe je net keek toen we binnenkwamen en hoe bezorgd je was toen we weggingen, laat me toch denken dat je wel meer weet dan je zegt. Nou, hij heeft een flinke klap gekregen. Maar het is verder oké met hem. Kom hier, Rox. Je bent mijn moeder niet. Oh, ze is geadopteerd of zo? Weet echt. Ze is sowieso geadopteerd. Maar als je echt gelooft wat je nu zegt, dat haar broertje heeft lopen elektrocuteren, dan is het toch hartstikke gek. Jij hebt een stiefmoeder, Quinty. Maar probeert jouw stiefmoeder ook je vader tegen je op te zetten, zoals die van mij? Al mijn hele leven probeert ze de plek van mijn moeder te claimen. Wacht, wie de fuck is Quinty? Want ja, Rox is gek en Rens is het lievelingetje. Maar zie je niet die blik die zij soms heeft? Die blik in haar ogen alsof ze Rens wil vermoorden. En ze denken ze is een gekke moordenaar nu. Misschien dat de dood van de moeder ervoor iets... Ik weet het niet, hè? Dat het een... dat er iets is geknapt bij haar. Heeft een van jullie dat wel eens gehoord? Dat je vader denkt dat je gek bent. En dat je eigenlijk niet gewenst bent. Oh! Ze is niet geadopteerd. De moeder is gewoon dood. Oké, wow, dat klinkt veel te blij. What the fuck? Ik bedoel het niet zo. Ik bedoel gewoon van... Yo, haar moeder is dood. Ja, jullie snappen wat ik bedoel, man. Die vrouw is gewoon een nieuwe vriendin van haar vader. Ze waren veel liever met z'n drietjes geweest, hè? Hij, mijn broertje en mijn stiefmoeder. Ik zeg je eerlijk, dat is wel echt kut op te horen. Daarom zocht ik vrienden, familie. En daarom was ik zo blij om met jullie in de klas te komen. Gewoon even afleiding van thuis. En gewoon lachen met elkaar. En merken jullie ook op dat ze de hele tijd in de verleden tijd praat? Alsof ze zeg maar dit had opgenomen voordat ze zelfmoord heeft gepleegd of zo. Zo voelt het in ieder geval een beetje voor mij. Zwanger en nu. Oei, oei, oei. Hé, hey, dit was diegene die zo geïnteresseerd was in sperma. Oh, wauw, ik ben echt dom, hè. Ik ben echt dom. Ze doet nu natuurlijk gewoon research naar het onderwerp. Ik dacht even dat ze zwanger was. Dom, dom, dom. Ik denk dat jij, Chris, helemaal niet door had dat ik zag dat je opzocht wat je moet doen als je zwanger bent. En weet je waarom ik niks heb gezegd? Omdat ik respect voor je had. En ik vond je aardig. En ik hoop dat jij mij ook aardig zou vinden. Chris? Je bent alleen vanavond, moet naar de advocaat. Je vader doet weer moeilijk, ja? Dus je mag hem wat bestellen of zo, hè? Nou, ik maak wel wat over, ja? En het is door de week, ja? Dus geen Dylan. Nee. Ze moet naar de advocaat? Oké. Hoe zit het tussen jou en Dylan? Zijn jullie samen? Nou, Dylan en ik zijn gewoon soulmates, snap je? Hij en ik, ja, we voelen elkaar gewoon aan. Schattig. Smit is wel minder fan van hem, hè? Ja, maar dat komt omdat Smit ooit pis heeft gedronken van Dylan. Dus daar is nog best wel boos over. Wat? Zij komt elke keer echt uit een compleet onverwachte hoek. Yo, ja, ze mag Dylan niet echt, want ze had een keer zijn pis gedronken. Wat? Wat? Pis? Hoe dan? Ja, lang verhaal. We hebben ook een keer mijn moeders auto aan elkaar gebeukt. Dat, never mind. Maar steeds als we samen zijn, gaat het gewoon fout. Kunnen wij ook niks aan doen. Jij kan er ook niks aan doen dat iemand je pis drinkt. Ja. Oh, wow. Ik pis mogelijk in je mond. Maar, wow, shit. Kon ik niks aan doen. Wow. Ja, serieus. Hoe fucked up moet je zijn om zoiets te bedenken? Nou, ik zal het je eens vertellen, papa.
een stuk gestoorder dan ik. Yes, lieve leerlingen. Ik doe vandaag een presentatie over... Sperma. Sperma. Oftewel paga, kwak, hoe je het ook wil noemen. Smit is dan wel een bitch, maar ze is ook wel iemand die gelooft dat mensen zich kunnen verbeteren. Dus liet ze toe dat ik mijn spreekbeurt over sperma ging houden. Wat, oké, dus die leraar heeft de pis van deze guy gedronken. Oké, goed om te weten. De eerste persoon die sperma heeft ontdekt was een Nederlander. Dat is Anthony van Leeuwenhoek. Hij zag vervolgens deze afbeelding. Maar Dylan, ja. Is dat niet jouw cum? Ja. Ja, is mijn cum. Anyways, hij zag deze afbeelding en hij dacht bij zichzelf van... Oh, dit is interessant. Vroeger dachten mensen namelijk dat dit al het kind zou zijn. En dat dit in de vrouw werd geschoten en zo zou groeien. We krijgen hier gewoon een hele biologieles, man. Het spijt me, mensen. Ik bepaal ook niet wat er in deze afleveringen komt. Mijn laatste onderwerp, dat is boekakke. Wat? Boekatte? Wat heeft dat met sperma te maken? Je weet niet wat boekakke is? Boekatte? Nee, geen idee. Yo, ik weet niet of dit op YouTube kan. Ik weet niet of dit op YouTube kan. We skippen dit gedeelte. The fuck? Eventjes later. Hetgene wat ik net heb gezien kan niet op YouTube. Dus ik ga jullie even kort vertellen wat er is gebeurd. Deze guy liet een of andere demonstratievideo zien. Van iets, heftigs. En goed, vanaf daar gaan we verder. Wauw. En wegwezen nu. Pak je spullen en eruit. Dat was een geintje. Hé, hoeveel plus is deze serie eigenlijk? Staat dat ergens? Vast wel, toch? 12 plus, wat is dit? Hij staat nog onder de categorie familie. Wat is dit? Oké. Ga eruit. Gek geworden. Dag haar. Hé, ze kijkt een beetje... Nee, ik was ongerust, nog steeds niet ongesteld geworden. Iedereen is aan het praten, praten, maar het enige wat ik hoor is zwanger. Oh, oké. Ze is misschien wel echt zwanger. Heel even over die presentatie, hè. Waarom moet dat nou altijd over smerigheid gaan bij jullie? Ik bedoel, een presentatie over sperma? Ik bedoel, je kan het toch ook over kikkers of zo hebben, Chris? Wat moet je ook de hele tijd met die jongen? Ja, sperma is toch ook een soort van kikkervisjes? Oké. Ik heb denk ik wel 1000 keer tegen Dylan verteld dat hij niet moet langskomen. Maar hij luistert gewoon niet. Staat hij toch voor de deur? Wat doe jij hier? Smit heeft mijn vader gebeld. Ja, dat ik hij vertelde dat ik eruit ben gezet. En toen werd mijn vader een beetje kwaad. Puntje bij paaltje, kan ik bij jou blijven pitten vandaag, crashen? Je wil hier crashen? Als het kan, ja. Moeder slaapt hier gewoon. Ze merkt toch niks? En ik wil gewoon een beetje stil zijn, toch? Oh shit! Huh? Oh shit, boys! Kun je stil zijn? Het gaat gewoon beuren! Dit is toch geen familieserie? En besef even, het gaat over middelbare scholieren. Ik moet je eigenlijk nog wat vertellen. Doe dat zo. Ik ben zwanger! Eigenlijk wilde ik zeggen, Dylan, weet je nog dat we zonder condoom deden? Misschien ben ik wel fucking zwanger. Maar ja, misschien kun je dat beter na de seks vertellen dan ervoor. Doe dat. Hij gaat sowieso flippen. Hij gaat sowieso flippen en haar dumpen. Oh, ze gaat niet vertellen, oké. What the... Dit ziet er heel illegaal uit. Geen idee wat er gebeurt, maar dit kan niet goed gaan. Dat lijkt op gif. Ja, kom maar binnen. Goed, wat ik van jou wil is dat jij hier de keuken gaat schoonmaken en opruimen en dat je de kantine aanveegt. En daarna kom je het bij me melden. Is dat duidelijk? Heeft hij zojuist gif in drinkpakjes gedaan? Wat? Je gaat me toch niet vertellen dat er elke aflevering iemand dood of bijna dood gaat? Wat is er onduidelijk aan het schoonmaken? Een gewone ja volstaat hier. Ja. Succes ermee. Doe je best. Dat was gewoon zo niet hard. Oh, wie gaat er vergiftigd worden? Oh shit, hij gaat horen dat ze vertelt dat ze zwanger is. Oh mijn god. Oh, hij gaat horen hoe ze het hier gaat doen. Hij zit ernaast. Oké, wow. Yo. Nee, sorry. Was ik moet...
Even denk ik even op moet ruimen, denk ik. Kan eens helpen? Kan je een bezem voor me fixen? Ja, prima. Huppatee. Woehoe. Bezem, bezem. Oké, niemand gaat dood. Woehoe. Super chille klassepik. Ja, de ene liet cumshot zien op het scherm en de ander was een soort eco-terrorist die had bedacht de hele school te gaan vergiftigen. Rattengif. Yo, nice. Laten we de hele school vergiftigen. Goed idee. Maar ja, dat was het wel weer voor deze aflevering. Het verbaast me toch echt wat er elke keer gebeurt. Dan denk je van, oh yo, we hebben het heftigste wel gehad. Oh, iemand is dood gegaan. Nou, diegene bleek niet dood te zijn. Wat kan er nog gebeuren? Nou, best veel. Best veel. Maar goed, like deze video als je het leuk vond. Vergeet niet te abonneren op mijn kanaal. En yo, dan zou ik zeggen later. Yep.